Ik ben Hille Stellenwerf. En 23 jaar en ik kom uit Witmarsum. Ja. En ik ben scrouwer van popfestjes. En ik speel gitaar en ik zong. Daarbij zelf ik. Wij zijn hier in Romein. Wij doen een try-out voor de grote prijs eigenlijk. Om alles helemaal 100% al je in orde te hebben. Ja, en heel spannend. Ik ben dus de frontman, zou ik maar zeggen. Ik speel gitaar en ik doe zongen. En nog een drummer en een bassist. En iemand achter de toetsen. En nog een extra iemand op gitaar. En wij maken wel sferische popmuziek. Hele eerlijke, oprechte festjes eigenlijk. Nou hast een liedsspraakgebrek. Ja, klopt. Net heel bot. Ja, maar is dat echt een probleem voor jou? Als ik zong, is dat totaal geen probleem. Nee, dan geeft het al eens automatisch eruit. Maar als ik zo'n interviews deed, dan is het wel even spannend. Dus dan blow je soms even een beetje haken. Maar volgens mij gaat het tot nu toe wel aardig goed. Give up, shouldn't give up, shouldn't give up. Als dwanggeest in de Melkweg, dat zit vast. Ja, zeker. Gewoon een heel mooie show te zetten. Zenuwen? Het is grut daar, hè? Ja, wij spelen in de Max. Dat is de Grutzaal. Wij spelen als eerst. Ik hoop dat de zaal helemaal vol is met die en al mag horen. Ja, dat is denk ik straks wel spannend. Als we er iemand binnen, dan begint het wel te broeien steeds. Dames en heren, we gaan naar de prachtige Friese plaats Witmarsum. Ik vraag, zijn er mensen uit Witmarsum? Ik hoor andere mensen denken, is dat niet die plaats waar Menno Simons vandaan komt? Inderdaad, dat is de plaats waar Menno Simons vandaan komt en waar hij bekend van is. Mag je thuis opzoeken, dat is een kijkersvraag. Dames en heren, ze hebben zojuist hun naam veranderd, dus ik moet ze anders aankondigen. Ga deze band checken, ze heten nu, en ik wil een overdovend, laten we dat afspreken voor elke band, of je er nou voor bent of niet. Overdovend applaus. Laat je horen voor deze mannen. Ze heten nu When We Are Wild. Oké. Ik begon al op de basisschool, toen begon ik al gitaar te spelen. Maar dat ging nog net echt heel erg intensief. En ik hier echt tierden dat ik iets hier van hier wil ik nog stappen. Dat vind ik helemaal niks. Toen hebben mijn ouders hij heel vaak oerhellen om daar wat te blowen. En toen naar de HAVO, toen ben ik in een band gekomen. Het begon met een bluesband. Toen ben ik mijn eigen heskes met hun begon te scrollen. En ja, dat was gewoon echt, dat was gewoon heel interessant. Dus dat heb ik gewoon volhouden.
vooral dat mijn ouders die vrijheid ik on met mij. Ja, want dat is wel het allerbelangrijkste, denk ik. Want ze hebben altijd in me zijn van, doe eens met wat was worst. En dat die muziek maakte. En ze stonden er altijd achter en ze altijd helpen. Maar als ik ergens optreden hier, dan bracht me heute in de auto op de haven. Want, nou ja, toen heb ik nog onder 18, dus ik nog geen rijbewijs. Ik was op mijn 29ste, dus hij heeft me nog heel lang gebracht. Maar dat is de basis. Ja, ja. Als wij hem winnen, dan gaan wij gewoon verder met wat we nodig hebben. En dat is muziek maken en spelen en daar heel ambitieus mee wezen. En dat is wel het hoofddoel. De winnaar van de Grote Prijs van Nederland 2012 is geworden